De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Toen de dagen van zijn verheffing hun vervulling naderden, aanvaardde Jezus vastberaden de reis naar Jeruzalem en zond boden voor zich uit. En deze kwamen op hun tocht in een Samaritaans dorp om er zijn verblijf voor te bereiden. Maar de Samaritanen ontvingen hem niet, omdat Jeruzalem het doel van zijn reis was. Toen de leerlingen Jacobus en Johannes dit gewaar werden, vroegen ze: Heer, wilt gij dat wij vuur van de hemel afroepen om hem te verdelgen? Maar Jezus keerde zich om en wees hen op strenge toon terecht. Daarop vertrokken ze naar een ander dorp. En terwijl ze onderweg waren, zei iemand tegen Jezus: Ik zal u volgen, Heer, waar gij ook heen gaat. Jezus sprak tot hem: De vossen hebben holen en de vogels hun nesten, maar de mensenzoon heeft niets waar hij zijn hoofd op kan laten rusten. En tot een ander sprak hij: Volg mij. En deze vroeg: Heer, laat me dan eerst teruggaan om mijn vader te begraven. Jezus zei tot hem: Laat de doden hun doden begraven, maar gij ga heen en verkondig het rijk Gods. En weer een ander zei: Ik zal u volgen, Heer, maar laat me eerst afscheid nemen van mijn huisgenoten. Tot hem sprak Jezus: Wie de hand aan de ploeg slaat, maar omziet naar wat achter hem ligt, is ongeschikt voor het rijk Gods. Woord van de Heer. Wij danken God. Zowel de eerste lezing als het evangelie wat we net gehoord hebben, laten nogal radicale taal horen. Bij zo'n straffe taal moeten wij de softie-christenen, even slikken. Wat is hier toch aan de hand? Misschien moeten we eerst en vooral voor ogen houden dat deze tekst in een bepaalde tijd is geschreven en dat men dan een andere kijk had op de toekomst dan wij nu. De mensen in de eerste eeuw van onze tijdrekening waren ervan overtuigd dat het einde der tijden nabij was. En bovendien voelt Jezus waarschijnlijk ook de tegenstand tegen zijn boodschap en bij gevolg voor zijn persoon ook groeien. Twee gegevens die ons zeggen dat er haast mee gemoeid was om nog bij zoveel mogelijk mensen de blijde boodschap te verkondigen. Want als de nood hoog is, dan moet je niet met flauwe excuses afkomen. Nee, dan moet je proberen zoveel mogelijk mensen te redden door hen de blijde boodschap te verkondigen. En vanuit die angst voor het zeer nabije einde kunnen we misschien het radicale van Jezus' antwoord plaatsen. Maar ook het voorstel dat zijn leerlingen doen om degene bij wie ze niet welkom zijn, maar even weg te promoveren. Jezus wijst hen terecht. Want iemand die een blijde boodschap komt verkondigen, die komt niet om te vernietigen en te verdelgen, maar om te redden. Maar blijkbaar vergaten de leerlingen dat. Vandaag zijn wij mensen helemaal niet zo overtuigd dat het einde van de wereld nabij is. Ja, er zijn uitzonderingen, zoals bij de Jehovah-getuigen. En dus kunnen wij ons eigenlijk afvragen of Jezus vandaag ook zo'n radicale taal zou spreken als toen. Toch lijkt het me te ver gaan om die radicaliteit die Jezus hier van zijn leerlingen en zijn volgelingen vraagt, helemaal maar onder het tapijt te vegen. Want als de kerk alleen maar zou bestaan uit mensen die wel gelovig zijn, maar voor wie geloof altijd maar op de 10e plaats komt, dan staat de kerk er slecht voor. Gelovig in het leven staan vraagt een bepaalde levensstijl, vraagt een bepaalde manier van handelen. Gelovig zijn is niet iets dat naast het dagelijkse leven staat. Nee, het is de verbondenheid met God die jouw hele leven kleur geeft en ook richt. Het is een way of life. Het is een spiritualiteit, een manier van leven. Dit gezegd hebben, komen we nu tot de actualisatie van dit stukje blijde boodschap. Als ons geloof ons vraagt iets te doen, gaan wij er dan op in? Of hebben wij allerlei uitvluchten van tijdgebrek, of onze familie heeft ons nog nodig, of ja, we hebben nog vrienden met wie we afspraken hebben, of het werk laat het niet toe? Kunnen wij mensen die hongeren naar een medemens even zeggen dat ze maar moeten wachten, omdat we nu even geen tijd hebben? Als je je als gelovige engageert in een samenleving, in een gemeenschap, dan hoor je daar ook paraat voor te staan. Als ik naar 112 bel in een noodsituatie, dan verwacht ik dat er hulp komt.
Onmiddellijk. En de brandweer of de ambulance kunnen ook niet nog even vlug naar huis rijden om te zeggen dat ze een opdracht hebben gekregen. Als we daar bij 112, bij de brandweer en bij de politie geen excuses aanvaarden, dan moeten we dat bij onszelf toch ook niet doen? Dat radicale mag gevraagd worden van gelovige mensen. Mogen we nu dus besluiten dat Jezus met recht en reden een radicaal antwoord vraagt van diegenen die zich willen inzetten voor het Rijk Gods? Jezus vraagt dat niet aan al zijn volgelingen. Hij vraagt dat alleen aan diegenen die hij persoonlijk roept om hem na te volgen. Als christenen mogen we ons allemaal natuurlijk geroepen voelen. Maar degenen die een bijzondere roeping hebben, een religieuze roeping, die hun hele leven willen wijden aan het geloof, dat zijn diegenen van wie Jezus verwacht dat ze de hand aan de ploeg slaan. Het gaat dus om priesters, zusters, broeders, lekenbroeders, pastorale werkers, godsdienstleerkrachten. En ik denk dat Jezus en met hem de geloofsgemeenschap daar een en ander van mag verwachten. Die mensen zijn naartoe geroepen. Jezus spreekt radicale taal om bij zoveel mogelijk mensen de blijde boodschap te kunnen brengen. Hen te redden uit het zinloze van het bestaan. Bij hem en dus bij alle geroepenen gaat het dus niet in de eerste plaats om henzelf, maar wel om de ander. En dat is bijzonder goed nieuws. We kunnen alleen maar hopen dat er altijd weer mensen zijn die zich geroepen mogen voelen om dit te blijven doen. En we hoeven ons zelfs niet eens in te houden om die blijde boodschap van een God die liefde is voor te leven en door te geven. Radicaal hoort ook bij ons christen zijn. Amen.